een crashende helikopter op het Kalkhuisplein. Betreft de helikopter uit Roenom de kon je de brandweer. Het liep wel dat heel Friesland oproepen was. Ja, heel Friesland is net, het is wel Noordoost-Friesland. Al jarenlang organiseert de brandweer Kolm een oefencarousel, meestal om deze tijd in oktober heen, zeg maar. Dit jaar door er 8 ploegen om mij die op diverse locaties in Noordoost-Friesland oefenen. En wie ben hier in Dokkum en wie heeft een meisje mee een gecrashte traumahelikopter. Het is het carouseldag, maar het had er toch een beetje een speciale lading gekregen. Ja, zeker. Dat is een hele speciale lading. Het is de Kika carouseldag. Hoe ben ik dat ook aan? Ja, ik ga jammer genoeg zelf kanker krijgen en dan ben je daar gewoon meer mee bezig. En dan kom je op een gegeven moment bij Kika uit. En hoe kom ik daarbij? Ik wil graag wat voor die band doen, want ja, ik ga dan kanker, maar van band is natuurlijk wel 10 keer zo slim dan van mij. We kregen een melding van een rookontwikkeling, vuur. Het is een explosie. Dus wij zijn te plaatsen gekomen en er bleken dus 2 slachtoffers te waren. 1 slachtoffer weer boeten. Toen ben we met 4 man met mijn lege druk naar binnen gegaan. En toen troffen we heel gauw het tweede slachtoffer hier vlak naar in Pantoon. Zo'n oefening als Juwet, is het een beetje realistisch? Zeker, dat is heel realistisch inderdaad. En dat is gewoon heel mooi. Hè? We onderling wisselen we wat van functies en dat is hartstikke leuk. Dus we hebben een hele dag met elkaar op pad en er komt verschillende dingen in. Hey, dan word ik dat we 2 man even eerst al naar beneden gaan. Pak hier jouw voertuig en die zet hem op de trein, ja? Deze is goed. Voor de carousel alle jongens, ze kregen daar een vergoeding voor. En ze hadden mij maar afpraten dat ze eigenlijk alle uren inleveren voor de Kika. Dat neemt kom eens een punt.